Van alle amfibieën in Nederland springen kikkers het meest in het oog. Tenminste, als je kijkt naar de aantallen. In menige vijver, meertje of plas zitten er wel. Maar kijk je naar de kleuren van een amfibie, dan wordt het een ander verhaal. Dan wint de geelbuik vuurpad. Maar die zie je dan weer bijna nergens. Er zijn wilde dieren die veel voorkomen in Nederland en ook in Limburg, zoals reeën, vossen en ganzen. Er zijn er ook die zeer zeldzaam zijn, zoals de geelbuikvuurpad. Die komt alleen maar voor in Zuid-Limburg, zoals hier in Groeve het Groot in Margraten. Het zijn amfibieën en ze leven in en rondom poelen. Dus we gaan op zoek naar poelen en ik ben op alles voorbereid. Goedemorgen Henk. Goedemorgen. Ik ben er helemaal klaar voor. Ik zie het. Ik heb de laarzen aan. Waar moest ik die aan van jou? Ja, het gras is nat. Niet voor de poelen? Dat is denk ik vandaag niet echt nodig. Okay. Maar we zullen het zien. Ja, want we gaan op zoek naar amfibieën. En even rondom me heen kijkend. We staan in een stukje Frankrijk. Ja, daar lijkt het wel op. Hè? Maar het is toch Limburg. Ja, het is natuurlijk een fantastische plek. En ja, het is eigenlijk wel door de mens gemaakt. Want het is allemaal uitgegraven. En dit is eigenlijk vooral wat je hier aan groen ziet, is spontane ontwikkeling. Dus spontane groei. Dan zijn we nu bij een poel, of mag ik het geen poel noemen, Henk? Ja, van mij mag je het een poel noemen, maar dit is eigenlijk een put waar water in blijft staan, dat zie je. Ja, en we zijn hier heel specifiek voor een bepaalde soort, dat is de geelbuikvuurpad. En die heeft dit soort plekken nodig om zich voor te planten. Hoe speciaal is die geelbuikvuurpad? Ja, eigenlijk alleen maar Zuid-Limburgs. Dus, voor Nederland is het natuurlijk een unieke soort. Het is ook een prachtige soort. Ik hoop dat we hem gaan zien. Maar het is een hele mooie soort en die profiteert juist hier van de warmte van de groeven. We zitten in een soort badkuip. En ja, de zon heeft hier echt wel zijn invloed en dat heeft die zuidelijke sfeer ook nodig. Maar daarom komen hier ook libellen voor, die juist eigenlijk normaal zuidelijker voorkomen. Ja, hoeveel van die padden zitten er hier? Ja, dan moet je toch wel aan denken aan tientallen tot honderden. Oh, dus ik moet opletten als waar ik loop. Nee, zo erg is het niet, maar ik ben blij als we er straks in zien, want het is najaar. Dus het is ook de tijd dat de beesten langzaam naar hun wintergebieden gaan, slapen, lekker de hele winter door. Dus dat is altijd een risico, dat zullen we gaan zien. We hopen natuurlijk op het beste. Hier staat water in, maar had je hier ook niet liever wat water gehad? Ja, als ik heel eerlijk ben, had ik eigenlijk ook verwacht dat hier water zou staan. Dit was eigenlijk de plek waar ik eigenlijk een verhaal wilde gaan houden. Maar zoals je ziet, het is droog. En dat is natuurlijk ook wel het probleem. Daarom hebben we daar ook een put die we gebruiken. En hier voor die geelbuik, dit hebben we aangelegd. En dat hebben die geelbuiken nodig. Die hebben wat tijdelijk water nodig om zich voor te planten. Er gebeurt meer, ook de stenen, die zijn niet zomaar neergelegd. Ja. De geelbuikvuurpad is een hele belangrijke soort, maar hier zit ook vroedmeesterpad. En beide soorten maken eigenlijk gebruik van de omgeving om te overwinteren. Mensen denken bij de natuur altijd aan mooie grote dieren vaak, vogels. Ja. De geelbuikvuurpad. Ja, heel goed. Die komt niet gelijk in beeld. Nee. Waarom is die toch zo belangrijk? Ja, het is inderdaad maar een heel klein padje en heel veel mensen zullen er echt aan voorbij lopen. Maar het zegt wel iets over de omgeving. Als zo'n geelbuikvuurpad het goed doet, dan klopt de omgeving ook natuurlijk. En ik zal zeggen, daardoor krijg je toch een compleet plaatje en dan profiteren daar libellen van, daar profiteren weer andere beesten van. De gevarieerdheid neemt daardoor toe. Dus als zo'n soort het goed doet, weten wij ook, dan zit de rest eigenlijk ook wel redelijk goed in elkaar. En vandaar al die inspanningen? Vandaar doen we eigenlijk heel juist voor die geelbuikvuurpad juist die inspanning doen. Zometeen gaan we echt op zoek naar de geelbuikvuurpad. Hopelijk hebben ze nog niet allemaal al hun plekje opgezocht voor de winterslaap.